Dit is een celeriknol en dit is celerieblad. En dat zit ongeveer zo. En hier zitten hier de wortels, als die nog groeit. Maar dat blad, dat laat je hele kleine knol groeien. En dat smaakt dan weer veel frisser en heel anders. En niet zo celerieachtig, meer bladachtig. Snap je het nog? Nou, dan krijg je dus een celeriesalade natuurlijk. Een celeriesalade waar we voor gebruiken een beetje sinaasappelsap en een beetje sherry. Die klinkt toch goed, hè? Walnoten, daar komen rozijnen bij. Er zit mayonaise in. En dat is helemaal niet moeilijk. Dat is namelijk even snijden en een sausje maken. Ik ben er alweer mee klaar.